Jij speelt al heel lang muziek. Ja, dat moet wel. Ja. Als je mijn leeftijd weet, dan... ja, maar jij speelt muziek en over de hele wereld heb je opgetreden inmiddels. Klopt. Ja. Wat is nou typisch jouw muziek, jouw kenmerk, waar jij van houdt? Ik ben eigenlijk meer romanticus, al snap ik niks van de liefde, maar ik ben wel romantisch. Ik hou van rustige liedjes. Romantisch en hard en zacht spelen en zingen. Ja, dan... maar ik hou ook van vlotte muziek om te dansen, maar ik zelf speel. Ik heb ook vlotte nummers. Platte nummers? Vlotte. Oh, vlotte. Ik blijf buitenlander, hè? Nee, ja, precies. Ja. Nee, maar je zei van, ik snap niks van de liefde en platte nummers. Dus ik maakte zo'n soort sprongetje. Oké, bijna. Hey, maar je was ooit leraar Engels. Engels, ja. En toen ben je fulltime muzikant geworden. Nee, ik maakte altijd muziek. Ik ben Engels gestudeerd in 1966 aan de Universiteit van Nijmegen. Ja. Ik ben docent geweest, 13 jaar. Maar die vond ik leuk. Maar ik deed allebei tegelijk. Het werd vaak te zwaar voor mij. En ik had wel een smoesje aan, dan ga ik maar door met de muziek. En ja. Dat is een wat op en neer gaande gedoe. Ja. Wisselen van een groepje van de band. Maar ik speelde met mijn eigen broers, ook van het is. Ja. En het was een best aardige muziek voor toen. Ja. Nou heb jij, jouw muziek is overal te horen. Op Spotify. iTunes. Ja, iTunes. Wat 7 landen verkocht in Amazon. Ja, je verdient nog steeds geld aan je rechten van je muziek. Ik heb ook eigen nummers, ja. Ja, ja, oké. Goed. Fijn dat je hier hebt opgetreden en je gaat nog een nummer doen. Raimundo, als ze meer willen weten van jouw muziek of van jouw optredens, dan kunnen ze gaan naar raimundovalverde.nl. Ja, gewoon op de Google gaan, dan zie je, is het juist meer. Ja, dan kom je van alles tegen. Ja, beter. Want, ja. En van vinden ze van mezelf ook mijn telefoonnummer. Ja, oké. Okay. En mensen... Ja. Mensen hier uit de regio die dit zien, die kunnen gewoon met ons contact opnemen. En dan zetten we het even door. Welk nummer ga je spelen, tweede nummer? Een liedje uit Venezuela, waar ik vandaan kom. Alma Llanera. De ziel van de Llanos. De Llanos in de vlaktes. Sommige mensen geloven dat ze daarna wellicht daar naartoe gaan. Na dit leventje. Oké, dankjewel. Dankjewel. Alma Llanera. Een walsje, maar niet als 3/4, maar 6/8. Canto sueño, parola
la lluvia crines al potro de mi amador. Yo nací en esta ribera de la roca vibrador. Soy hermano de la espuma de la casa de la rosa. Gracias.